En wie heeft hier aan de tweede plaats? Is dat William Brouwer? Het is William Brouwer inderdaad op zijn tweede plaats. Dan wordt hij teruggewezen naar de derde plaats. Nee, nog steeds niet. Het is nog steeds op de tweede plaats. En wie heeft ook die derde plaats genomen? Dat is 67 en dat is Kelvin Huisman. Bedeloos Kimberly Klein van Raymond met zijn Kees Kersten, Anne Jokman en Ricardo Hoogman. Hoofdklasse 12 en 13 jaar. Het is Kees Kersten die hier op kop gaat. Bedeloos. Die legt in ieder geval op de derde plaats. De vierde plaats die is in ieder geval in de handen van Ricardo Hoogman. En Kimberly Kleinveld die legt op een toonlijk op de vijfde plaats. En ik mis er eentje. En dat is volgens mij Anne Jokman. Ja, die was op een keer gevallen. Dus die houdt ook vast voor gezegeld. Raymond Messi die legt op de tweede plaats. Derde plaats. Die is nog vedeloos. En daar krijgt hij nog een aanval van Ricardo Hoogman. Ik denk dat hij net even te kort is. Die gaat in ieder geval het meest Kersten. Team Jong, Samuel, Jan, Mike Veen, of ja, die weten het al.